We hebben aan het einde van het vorige deel gezien dat wij in de vreemde sneeuwwereld terecht zijn gekomen. Waar de belachelijke theorie van Toemush bewaarheid bleek. En nu zijn wij teruggelopen naar links om The source. Ons huis te zoeken, denk ik. ja, de source. Natt expressed his sympathy with a shrug and sauntered off as unassumingly as he'd arrived. He'd given Luca and Iggy what they needed, and nothing more. As Luca sprinted across the snow, the events of the past few days became Maar clearer. deze chapter heet The Source. Dus gaan we nu dan de source vinden? Captured. Dat weet ik niet. Mr. Kerr tried to cover it up with lies. The clipboards were hell-bent on capturing Iggy. Oh ja, Hier was deze man weg. in deze verhaallijn was Rolo Want wij ontvoerd. zijn met It all die seemed to man. point Met to perennial Iggy. harvest. Ja. But right now, there was one thing that Luca needed to know. Ja. Wat is de source? Luca stopped dead in his tracks. The tree was gone, uprooted and moved, leaving a raw gash in the earth. He dropped to his knees and dug wildly at the cold snow. His numb hands hit something hard. A headstone. Oh jee, er is iemand dood. A dry whisper escaped Luca's lips. You're here. Vader, is hij begraven? There was no reply, just snow-covered silence. Iggy finally noticed the tears welling in Luca's eyes and the snow-covered grave. Oh, Dit is waar de game begon natuurlijk ook. Suddenly, ja. they heard the crunch of approaching footsteps in the snow. Maar wie dan? Het is Ah. een pakman. Het is Het zijn letterlijk het woord dat ik wilde zeggen. Een twee pakman. pakmannen. Ja. Hij is afwezig, deze man. Deze man heeft een geweten. Ja. Dat is the grave of someone with a family. Dat is waar. Maar wij horen dit. Truth is He overrated. bent down to scoop up a snowball and lobbed it playfully. Lobbed. Kijk hem gaan. Hij moonwalkt weg. Swag. Haha, weirdo. Luca stuttered through heaving sobs. Iggy gave Luca a solid smack on the back of his head. Precies. Heb je niks aan. Precies. Voor jezelf opkomen. Luca wiped his source. eyes with a sleeve. Ah, we gaan op jacht. Iggy flashed a mischievous smile and cracked his knuckles. Dan blazen we het op. Let's do this. Locate the source. Goeie objective. En dan denk ik dat zal dan wel die fabriek zijn, maar dan in deze wereld. Dat moet, dan kunnen wij zien wat daar is. Help's on the way. Wat voor help? Iggy and Luca shared a skeptical look. Heel sceptisch.
Screw that guy. De fabriek was het bos in. Filmpje. Iggy darted behind a large pine and began digging furiously. Huh? He emerged holding a shoebox with a crude skull painted on its lid. Wat? Hij heeft daar iets begraven als kind, denk ik. Ah. The good stuff. Luca rolled his eyes with realization. Ah. Hij heeft de chicken coop opgeblazen terwijl wij daar bezig Iggy waren. stifled a chuckle. Wij dachten dat wij dat gedaan hadden. Incendiary redecoration. Niet de echte bom. Precies. Iggy triumphantly raised the shoebox. Ja. Locate the source. Ik denk wel dat dit een spelletje is. En wel een hero. Ah. Prepare for blast of losing. Hoe? Ziet het er sourcig uit? Het ziet er heel soortig uit. Crooked. Ja. Luca and Iggy inched up to the edge of the hole with bewilderment Maar wat in gaan we their doen dan? eyes. Hier inspringen? Hier is waar de fontein is. Arctic air breathed out of the cavern in heaving gusts. Arctic air. Klinkt toch niet iets? Klinkt toch niet iets? Het ziet er niet uit als iets wat ik wil doen. De source. Van wat? Van de Ice Age. Ja. De koudheid. Hé, daar is hij. Hé, daar is de man. Mr. Kerr gazed down the abyss in contemplation. Je weet. Wat eerder al of is? Nou, goeie vraag. Where they collect the Kerr unrefined scratched the what? back of his head. Hij heeft nog een baas. Ik denk dat het die vrouw is, die Eris. Complications. His face contorted Dat is slim, hè? into a saccharine grin. Obstacles along the way. Kerr snapped his fingers. En nu? Ah, Ja, er komen bakmannen en van die bevers. bevers. Iggy turned to Luca with a sly glance. Iggy waved the box into the air, threatening to drop it down the hole.
Ik ben benieuwd. Iggy Oh, plucked Iggy. a single bottle rocket from the box and held it up with reverence. Dan gaat ze weten. Ja. After a long pause, Mr. Kerr flung up his hand with frustration. Oké. Mr. Kerr sighed into the frigid air. With a nonchalant flick, Iggy tossed the firework into the hole. Spontane... Ja, maar ook een groene glow kwam er vanaf. With a growl, Kerr leapt at Iggy, crashing through Luca. Iggy tried to twist away, but in the struggle they both tumbled over the side. Oeh. Luca dove forward, Yeah. bracing Iggy's hand just before it slipped. His grip was made precarious by the cold, wet snow. He could see Kerr further down, clinging to Iggy's coat. Kijk eens. Let go and save yourself. Mr. Kerr gasped with insult. Oh, life. With a wild look in his eye, Mr. Kerr began to hum a proud melody. Goeie woorden. Hum. Luca's hand Yeah. began to cramp. His voice began to crack. Luca felt Iggy loosen his grasp. Iggy laat zelf los. Every muscle in Luca's body burned. Luca felt his hand slipping. Ik ben benieuwd wat er dan gaat gebeuren. Calm Wackadoo. settled over Iggy's face. Iggy's voice was colder than the bitter air billowing from the chasm. En nu gaat in de tekst komen dat het the end is. Oh nee, moet iets doen. Luca had no choice but to refuse of accept. Nou, dus, we gaan dit accepten. Fuck onze vrienden. Luca had no choice but to accept Iggy's request. With a quiet blink, Luca watched a teardrop sail down into the howling void. As his fingers slowly gave up, he met eyes with Iggy. Dan gaan ze. En nu? The two silhouettes were swallowed by darkness. Hey, die vuurpijl komt eruit. Hij had dat doosje. Oh ja. Want er waren ontbrandingen in een ijsgat. Ja. Hé, daar komt die muis. De muismevrouw. Kan ik lopen? Nee.
Het gat is gedicht. Wat is er gebeurd? We hebben de stad gered, oké. Een ijshoop. We have some idea what that would look like. Nou, inderdaad. De hele wereld ontploft in ijs. Dat hebben we natuurlijk al gezien. A fierce twinkle flashed in Natt's Wat eyes. is onze rol? Oké. Lijkt me een goede rol. With a chuckle, Natt turned and walked west. West. Dumbfounded, Luca followed behind him, trudging through the snow. Every step taking him further away from everyone and everything he knew, and closer to destiny. To be continued in Wat? Beacon Pines, Pines Wat? Harder. Revenge served cold. Nee. Second Nee. time's a charm? Wat? Wait, that's it? This ends with a crummy cliffhanger Nee. just when it was getting good? I was even starting to like Iggy. No, but Arme Iggy. I refuse to be Yeah. associated with some never-ending parade of sequels. Let's go back and find something more definitive. We kunnen nog reviews gebruiken. Ja. Was er niet nog een waar we nog konden? Ja, hier links. Sly. Good cop, sly cop. Oh, ja. Links is de boom waar... links is de tak waar die man niet kwijt is. Ja. Waar Rolo gewoon in de wereld is en rechts is Ja. hij kwijt. Zullen we die reviews eerst nog doen? Want het Ja. zal ook wel een slecht einde Dat zijn. Maar denk dan, ik. dan hebben we het gehad. Ja. Luca had no choice but to refuse Iggy's request. He tightened his grip and reached for the walkie-talkie in his pocket. A wild delight crept onto Mr. Kerr's face. That's a good lad. Now, radio for help. Iggy begged Luca with his eyes one last time, but Luca pressed the button and called out. We need help. Mr. Kerr is in danger. It wasn't long before they were once again surrounded by clipboards. Clip. Mr. Kerr sighed with relieved frustration. There you are. You really are a worthless lot, aren't you? Ik denk dat het ook een einde is. Ja, ja. Maar dan hebben we het in elk geval gehad. A clipboard dutifully produced an ornate ivory hand mirror, and Mr. Kerr began preening his tousled hair. Ah, that's better. Mr. Van Horn, I applaud your sharp thinking under duress. I'll put in a good word for you with the founder. Take them away. A swarm of hands With the overpowered founder? Luca. The last thing he saw De before a founder, cloth dat is bag die, was pulled over his hoe heet head het? was the defeated look. Die vader van de on Iggy's burgemeester. face. Ja. And Die end. Ja, kijk, dit was ook een gefaald einde. Dat dacht ik al. Maar dan hebben we het in I elk think geval this was gehad. one of those times where doing the right thing was the wrong thing. Ja. We gaan terug naar de andere kant van de boom. Ja, we gaan terug naar de andere kant van de boom. Naar Sly. Classic good cop, sly cop. They'd run the classic good cop, sly cop interrogation. Luca and Rollo ducked behind a barrel, leaving Beck to her task. Nu gaat Beck haar werk doen. Oh, die was er ook nog. Ja. Die zit in de With a andere few boom niet, crisp hè? snaps, klopt. she roused Mr. Tolliver. Call me back.
Tommy Beck, hahaha. Ah. Mr. Tolliver looked down and shifted a bit, testing his restraints. Is het zo? Oh, wij zijn verstopt. Beck caught herself before letting the surprise manifest on her face. She'd already gotten him to reveal his relation to Gran. Hij is hier geroepen door oma. This was gonna be easy. Precies. Mr. Tolliver Klinkt wriggled a logisch. bit in his restraints. Beck quickly removed the ropes. Oké. Mr. Tolliver rubbed the growing knot on his forehead. Beck twirled her hand, as if to prompt Mr. Tolliver to finish her thought. Destroy the evidence. Juist. Beck shook her head and clicked her tongue. Mr. Tolliver let out an amused huff in agreement. Destroy the source, dat was het doel. Beck was on a roll now, playing Mr. Tolliver like a fiddle. Ja, dat komt wel goed. Je kunt gaan. Ah. Underground secrets. Ominous. Misschien voor die fabriek. Nou, ga jij lekker naar huis, dude. Heading for the stairs, Mr. Tolliver hesitated and turned to Beck with a puzzled look. She grinned and gave him a peppy wave. With a shrug, he continued up the stairs, whistling a jaunty tune. Er is een wachtwoord. Beck blinked slowly in disappointment. Rolo heeft andere gedachten. She turned to the table and began tearing small scraps of paper. Ja, op de radio. Beck marked each scrap of paper and leaned back. Metro. Hidden. Buried. Cover-up. Zou kunnen. Ja, die fabriek. Letter is a number things. Dan gaan we underground helemaal uitspellen. Een anagram. Kan ook nog. Oh, underground. Underground, anagram. Ik wil dit nu zelf oplossen. Echt? Underground. Als dat een anagram is. Wat hadden we allemaal voor dingen? Voor gebouwen. Gebouwen. Ja, we hebben die Perennial Harvest. We hebben Festival. We hebben die Foul Harvest. We hebben die boomhut. Misschien iets met dog. Dog. Die burgemeester, hoe heette die ook alweer? Weet ik niet meer. Nee, dat gaat te lang duren. We gaan gewoon door.
Concrete drugstore. Luca and Beck looked at Rollo with amazement. Underground. Concrete drug. Ja. Met aan 2 woorden, toch? Ja, drugstore zei hij. Daar kan ik er niet van maken. Maar wel concrete drug. Ja. Dus we gaan nu naar concrete drugstore. Oeh. Hier staat iemand. Ja. Een soort Tolliver. Ja, dat hebben we wel gezien. Oké. Ik loop mis. Ik lijk Corné wel. Augustus. Gus looked around nervously. Daar geloof ik geen zak van. Precies. Temporary arrangement. Eris's cry hung in the air. Hij gaat naar huis. Het is zeker laat. Wij gingen naar Concrete drugstore. Ja. Dus hier rechts. Er staat iemand. Solomon stood proudly at the entrance to the drugstore, holding a brown bag overflowing with black licorice. Oké. An Solomon arrangement. shoveled a surprising amount of licorice into his mouth. Sour gold. Hij gaat weg. Nou, we moeten toch naar binnen op een of andere manier. We zoeken clues. Die telefooncel, daar was iets mee, hadden we eerder al gezien. Daar werden we in ontvoerd. Dat klopt. Underground. Beck cupped her hands on the glass to peek inside. A blinky keypad. Underground secrets. A password. Beck flung open the door and they all squeezed in. Luca cracked his knuckles and entered the letters into the keypad. Gaan we nu naar beneden?
Ja. The inside of the phone booth dropped Yeah. loose from its shell. Without even the space to panic, they closed their eyes, held their breath, and accepted their fate. Suddenly, the chaotic descent slowed to an effortless landing. It was unclear where they ended up, Nou, but at inderdaad. least it was solid ground. Wat is dit? The air was stagnant Buizen. and smelled Ja. vaguely of Er ligt ook chlorine. zo'n pak. Ik wilde zeggen een waseret. Dat wilde ik ook zeggen. Dat wilde ik ook zeggen, maar zag ik dat het niet was. Ah. Oké. Ja, hier ligt zo'n pak. Broken mask, omdat wij daar die steen tegenaan gemapt hebben. Mogelijk. Ja. Oké. Hier liggen papieren. Daar kan ik niks mee. Mining Operations Alpha. Perennial Harvest Main Office. Ah. Dat is wel handig. Science. Ja. En? Fertilizer Warehouse. Dat is die enge plek. En nu moeten we wel naar de console hier. Er zijn veel knoppen. Rollo's hands hovered over the field of blinking buttons. Ja. Komt iets uit. Ja. Het is Mr. Nuncreed. Shit. Nou, meneer Nuncreed, geef ons antwoorden. Ja. Ja. Joseph waited for a moment in silence. You sound just like him. Dat was onze vader. Ja, want dat was onze vader. He gestured toward the strange tubes. Live. Nuncreed Hij wordt let out a belachelijk growl gemaakt. of a sigh. Oké. He shook his head wistfully.
took a menacing step towards the children. Force my hand. Luca began to laugh. Ze gaat grote boem doen. Ja. The color drained from Nuncreed's face. Oog. Ja. Big man. Nuncreed grabbed Luca by the shoulders. His eyes were frantic. Gaat de boel opblazen. A jolt of realization struck Mr. Nuncreed. She knows about the source. Ja. Dit is wat we gezien hebben elke keer. De vraag is, waarom gaat oma dat doen? Nee, ze is ook. Ja. Nee, dat ging inderdaad niet hè, zoals ik verwacht had. We gaan hem volgen. Oké. I love this town. Avontuur. Volgende chapter. Chapter 8. Lekker. Volgende chapter, volgende video. Ja. We hebben weer ontdekt dat oma dus van plan is om de source op te blazen. Waarschijnlijk met de gedachte de wereld te redden. Maar we hebben al gezien dat daardoor de boel wordt Dat is niet opgeblazen. helemaal wat de bedoeling is, nee. Ik ben benieuwd waar we nu waar we uitkomen en wat we daar gaan doen vooral. Ja, ik ook. We gaan het zien in het volgende deel. Joejoe. Joejoe.